Sociaal gedrag 2012. Ik heb een kastje in Nederhand, ja, ja, ho. Dat vind ik zo plezant, ja, ja, ho. Een kastje neer, een kastje daar, ik kan bellen als het in de roer. Ik heb een kastje in Nederhand, ja, ja, ho. En als je wil grote, geeft geen hand, ja, ja, ho. Want ik heb een kastje in Nederhand, ja, ja, ho. Dan belde morgen weet nog waar, de koptelefoon zit in mijn oor. Ik heb een kastje in Nederhand, ja, ja, ho. Mijn maat die staat er na voor mij, ja, ja, ho. Hij gaat me bellen, wat zeg ik blij, ja, ja, ho. Want ik geef geen hand, dat is aan betaald. Ik heb een kastje in Nederland, maar de maat die gaat me bellen na. Ja, ja, hallo?